Allemaal. Even vanuit een andere hoek dan hoe ik normaal film vanaf het bed. Ik sta nu voor mijn voorraadkast. En pas was er iemand die vroeg of ik weer een keer een stashfilmpje van de bodyshop wilde maken. Ik kijk trouwens elke keer daar, want ik vind het heel lastig om in mijn dingetje te kijken. En dan zie ik mezelf niet. Dus nou ja, ik kijk een beetje langs jullie heen, maar ik heb het echt wel tegen jullie. Dus ik dacht, ik ga niet het hele huis door, want ik heb natuurlijk... Of natuurlijk, dat weten jullie niet. Ik heb beneden in de kast al mijn bodyshop geuren staan. Mijn make-up ligt beneden. Daar heb ik alleen niet zo heel veel van de bodyshop van hoor, trouwens. En in de badkamer liggen alle producten die ik op dit moment gebruik. En daar staan op het moment, even denken, 6 bodybutters. Iets van 10 showergels, denk ik, gemiddeld genomen. En ook nog wat bodymist. Dus die heb ik daar niet staan, want dat heb ik nu in gebruik. En dat vind ik dan lastig om in mijn voorraadkast te hebben. Maar ik ga jullie nu wel mijn voorraadkast laten zien. Dus ik zet hem even stop en dan plakken, knippen. Nou ja, ik ga het proberen. Dus dit is mijn voorraadkast. Hiervoor liggen normaal wat rokjes en shirtjes. Die heb ik even weggehaald. Het is één plank bodyshop. En ik zal het eerst even gewoon zo laten zien. En dan hier ligt trouwens nog wel een hele stapel met hemdjes en shirtjes. Maar dat laat ik maar even liggen. Ik zal even van links af aan beginnen. Ik heb hier 2 Jumbo bodybutters. Die heb ik bij de afgelopen sale gekocht. Satsuma en aardbei. Niet mijn topfavoriete geuren. Tenminste, ik heb ze nog nooit eigenlijk als bodybutter gebruikt eerder. Maar ik denk voor de zomer vind ik dit toch wel erg lekker. En deze waren met in de sale als Jumbo pot 14 euro. En dan ging er ook nog korting van je pas vanaf. Dus uiteindelijk heel goedkoop. En er zit toch best wel veel in. Het zijn toch 400 milliliters. Dat is toch gewoon 2 normale maten, zeg maar. Dan heb ik nog van de zomerlijn van vorig jaar de Piñita Colada Body Sorbet. Die bewaar ik gewoon tot de zomer. En 2 body lotions van Fuji Green Tea. Echt een heerlijke lijn. En de Shea. Deze bewaar ik ook voor als het weer iets warmer wordt. En ik bodybutters iets te vet vind, zeg maar. Daarachter... Even dit opzij schuiven. Heb ik van de Fuji Green Tea een cadeaubox. Die heb ik in een van de laatste dagen van de sale gekocht. Toen ging er 60% korting vanaf. En was die echt ontzettend goedkoop. Dan ga ik even kijken of dit lukt met 1 hand. Ja. Eigenlijk moet ik dit er gewoon uithalen en die doos weggooien. Maar daar ben ik nog niet aan toegekomen. Daar zit in een normale maat shower gel, normale maat body butter, een kleine scrub en de body sorbet. Dus daar ben ik echt super blij mee. Want dat vind ik echt heel erg lekker. Nou, dit gaat natuurlijk niet goed meer dicht. Nou ja, dat doe ik zo wel. Zo'n doos heb ik ook van de Mango. En ik lees wel even wat erop staat. Een douchegel zit daarin, gewoon normale maat. De normale maat body butter, ook een kleine scrub. Hier zit een 100 ml body mist in en een handcreme. Nou, ook altijd fijn. Oh, er valt nu iets uit. Nou ja, dan heb ik nog van de Piñita Colada lijn van vorig jaar ook nog een doos. Uit mijn hoofd zat daar ook een body butter, body sorbet en een douchegel in. En daarboven staat nog van de, ik denk de glazed apple... Oh nee, de Spiced Apple van dit jaar. De Body Mist. Met zo'n glimmertje onderin. Die schuif ik even. Oh, die stond zo. Nou, dit is natuurlijk niet echt een hele goede voorbereiding wat ik nu aan het doen ben. Maar ja, die leg ik wel even zo neer. De dozen zijn ook gewoon hartstikke leuk. Dus eigenlijk is het zonde om weg te doen. Maar ja, aan de andere kant, wat doe je er verder mee? Niks. Tenminste, ik niet. Dan gaan we naar de body butter. Zoals je ziet heb ik daar 4 rijen van. Die sla ik altijd in met acties. Ik koop nooit een body butter voor de normale prijs als die in de winkel is. Ik wacht tot de sale. Dan sla ik in of met kortingsacties die worden gegeven. En ik heb er, als je mijn empties video, ik weet niet of ik die, nou ja, die zal om deze dagen ongeveer op mijn kanaal komen. Dan zie je dat ik in de maand februari al 6 body butters heb opgemaakt. Dus op zich ga je er ook wel snel doorheen hoor, tenminste ik. Ik heb 2 van de Vanilla Chai van dit jaar, van de kerstlijn. Ik heb nog 1 cacao, een olijf en een Fuji Green Tea. Ik heb ze allemaal een beetje op datum neergezet. Dat ik weet welke ik als eerste weer moet gaan gebruiken. 2 Frozen Berries. Daarvan staat er nu ook 1 in de badkamer. 2 Papaya. En 2 kokos. En dit is dan een kokos met een glimmertje erin. Een soort glans. Die zag ik dit jaar in de sale voor het eerst voor mij. Kennis zeg maar. Dus daar ben ik wel heel benieuwd naar. Maar ik vind kokos wel een beetje een geur voor als het wat mooier weer is.
Dan heb ik hier twee Honeymania. Die heb ik inmiddels op voorraad. Dit is, even kijken, of worden volgens mij de Piñita Colada. Even draaien. Ja, Piñita Colada. Smoky Poppy heb ik er nog twee. Daar ben ik heel zuinig op, want ik weet niet in hoeverre die nog in de sale terugkomen. Dit is een Moringa en dit is British Rose. En dan heb ik nog twee Spiced Apple. Hiervan staat er ook één in de badkamer die ik nu aan het gebruiken ben. Drie Persik. Die vier Persik, ja, dat snap ik. Die vind ik echt zo lekker en die is alleen in de sale, dus die sla ik dan altijd in. Dan kunnen de body butters terug. Daarachter staan drie scrubs. Twee persik en één spiced apple. Daar staat er ook één van nu in gebruik in de badkamer. Dan heb ik nog een setje van argan oil. Die had ik ook gekocht in de sale met 60% korting. Met een kleine body butter, handcreme en kleine shower gel en puff. Hier doe ik niet heel erg lang mee. Maar het was zo goedkoop toen dat ik dacht van ja, de argan oil is één van mijn favoriete lijnen. Dus ik denk ik neem hem gewoon mee. Hier is, nou, dat is body lotion Black Musk. Die zet ik even bij de body lotions. Shower gels. Ik heb nog twee Jumbo's. Eén van de strawberry en één olijf. En daar staan er twee in de badkamer van de Jumbo maat. Eén argan oil en één mango. Ik heb deze een keer gratis bij een order gekregen. Body Shop geeft natuurlijk graag gratis cadeautjes. Kreeg ik deze erbij. Polynesian. Ik denk dat ik die tot de zomer ga gebruiken. Want ik heb van de Secrets of the World een olie met Polynesian daar ook. Of tenminste, hetzelfde woord. Dus ik neem aan dat het een beetje in dezelfde geurlijnen past. Dus dan kan ik die daar mooi bij gebruiken. En dan gaan we even achter beginnen. Dit is Spiced Apple. Spiced Apple. Spiced Apple. Spiced Apple. Daar heb ik er vier van. Kokos. Piñita Colada. Pink grapefruit, niet mijn favoriete geur, maar voor zomers is misschien wel eens lekker. Persik, frosted berries, Fuji green tea, Fuji green tea, Honeymania, Satsuma, Shea, nog een kokos, nog een Shea, vanilla chai en de cacaoboter. Ja, die douchegels vind ik echt super lekker. Ik gebruik ze wel altijd in combinatie met een zo'n puffspons. Want dan gaat het zoveel meer schuimen. En dan heb je echt niet veel nodig. En dan komt er een heel rijk schuim. En omdat de douchegels van de Body Shop zeepvrij zijn, drogen ze je huid ook niet uit. En voel je echt gewoon een comfortabele douchegel. Ze zijn ook echt heel dik en lobbig. Dat geeft ook al aan dat het gewoon verzorgende douchegels zijn. En ze zijn zo vaak in de aanbieding dat je ze echt voor ja, een leuk prijsje kan kopen. Hier liggen nog vier handcremes. Vanilla chai, kokos, frosted berries en denk spiced apple. Ja, spiced apple. Die zwerven door het hele huis hoor, handcremes. In mijn tassen, beneden naast de bank, in mijn jaszak. Dus die heb ik echt overal. Dan heb ik hier de oogcreme van de Oils of Life. Die heb ik op voorraad. Een puffspons, de lotion van de Oils of Life. Hierachter ligt nog een, dat ik gekregen van het persbureau. Zo'n kerstbal van aardbei met een kleine bodybutter en een lippenbalsem. Hier staat nog een klein setje van de White Musk. Die geur heb ik toevallig vandaag besteld. En heb ik nou nog een shower cream en een body lotion bij. Dus dat is wel leuk als compleet setje, zeg maar. Dan heb ik hier nog een Spiced Apple gesealde lippenbalsem. Die laat ik nog even dicht, want ik heb ook heel veel lippenbalsems openstaan. Dus heb ik hier nog een setje van Shea met een body lotion, shower cream en een puffspons. Voor mij kreeg ik die ook een keer ergens gratis bij. Maar dat is wel handig voor als je een keer op vakantie gaat. Dan is zo'n setje wel handig mee te nemen. Dan heb ik nog de Fuji Green Tea cologne spray. Daar heb ik er beneden ook nog een van staan. Dus deze bewaar ik gewoon voor als die andere op is. Een serum van de Drops of Youth. Hij stelt niet heel erg scherp, maar nou ja, ik denk dat wel te zien is. Die andere die ik aan het gebruiken ben is bijna op. Dus dan kan ik deze gebruiken. En nog van de vitamine E een face wash. Ik heb nu een andere face wash van een product wat ik moest testen. Dus die maak ik eerst op. En hieronder staan nog twee cadeaudozen die ik ook met 60% korting kocht. En daardoor echt mega goedkoop kon aanschaffen. De Oils of Life en daar zit het serum in. Het olieserum zeg maar. En de dag- en nachtverzorging. Maar die heb ik nog in gebruik. Dus die blijven nog even staan totdat die andere op zijn. Dus dit was mijn Body Shop voorraadkast, zeg maar. En ik ga er altijd heel snel doorheen. Vooral de bodybutters vliegen er bij mij doorheen. Maar het wordt ook regelmatig weer aangevuld. En dat houdt het dan een beetje. Nou, ik word hier blij van als ik hier naar kijk. En het is geen verspilling, want je hebt altijd een beetje haters die nog wel eens willen reageren op dit soort blogpost.
Maar ik gebruik het ook echt allemaal. Dus ik heb gewoon graag een voorraadje in huis. Je weet maar nooit, hè, wat er gebeurt dat je even niet kan shoppen. Dus dit was mijn voorraad. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En wil je mijn filmpjes volgen? Abonneer je dan gratis op mijn kanaal. En dan wens ik jullie een fijne dag. Doeg!